Sabi tegen de bigit ook kufu op zij ook, maar bigit het ook. Maar bigit het ook. Misap tak de mij loer me. Daarom doen we dan een bewijs. Ik ga nooit en nogmaals nooit informaties naar buiten laten gaan, naar buiten laten rollen, als ik geen onderliggende stukken heb. Let op wat ik zeg en zijn dingen die ik altijd zeg. Als ik wil praten over vliegramp, dat het dossier of dat de sieraden verdwenen zijn, ik heb het dossier. Als ik wil praten over case RGD, ik heb het dossier. Als ik wil praten over case Hoefdraad, ik heb al die 10.000 vellen thuis. Toch? Ik heb het. Kortom, milai, nogmaals, milai, expertise milai. En niemand hoeft mij te komen vragen van waar kom je met die informatie. Omdat betekent,